Lieve mensen, we kunnen een publieksprijs winnen als jullie gaan stemmen. Zo'n boze Turk nu. We kunnen een publieksprijs winnen als jullie gaan stemmen. www.podcastawards.nl. Stem op Brain Fart. Het is veel te boos, het is helemaal niet wervend. Oké, weet je wat? Als jullie stemmen, laten we Noortje zien. Jullie krijgen Noortje. Pak haar. Luister, we hebben echt nog nooit iets gewonnen. We hebben nog nooit iets gewonnen. Gun ons dit, alsjeblieft. Altijd zijn het toch die Nederlanders die winnen. Altijd. Zeg maar, kom op, man. Gewoon. Laat ons een keer winnen, man. Niet alleen jij stemmen. Laat je broer, je vader, je moeder, iedereen, zus, nep-account, iedereen, dit, laat dat. Iedereen stemmen. Broer. Iedereen stem. Maar je kijkt dit wekelijks. Alsjeblieft, gun. Je hoeft niet naar ons, je hoeft niet een foto te sturen of een screenshot naar ons. Van, hey, kijk, ik heb gestemd. Zo. Stem. Pretentieus. Uit je hart. Stem uit je hart. Doe het uit je hart, broer. Uit je hart. Podcastawards.nl. Het is zo koud. Bro, wallah, ik heb alleen maar shirts, bro. Sorry, maar hoe doen jullie dit hier in Nederland? Geef mij deze terug. Het is zo koud. Oh, er woont ook iemand even 1 maand precies in het buitenland. Precies wat ik altijd zeg. Ja, maar het is wel een verschil om van 40 graden naar 10 te komen, hoor. Bro, je bent gewoon op vakantie geweest tot nu toe. That's it. Ga 3 jaar lang alleen Dubai. En dan in 1 keer terug naar kan Nederland. Niet. Dan kan je dit ik zeggen. Ik ben niet rijk. Ik moet werken. Nee, ik ben niet rijk. Ik woon alleen in Dubai. Hé, luister. Ik oordeel niet, maar ik wil echt mijn trui terug vandaag. Broer? Oprecht, ik wil mijn trui het is niet terug. Jouw trui. Oprecht, het is mijn fucking trui, bro. Maar ik heb hem aan. Ik heb jou gegeven. Wie heeft deze trui nu aan? Noem het. Zeg het. Jij. Ik. Van wie is dan de trui? Van mij. Van mij. Want wie heeft de trui aan? Weet je nog toen ik tegen jou zei... Je zei, oh mijn god, het is zo koud. Toen zei ik, hier schatje. Je mag deze even aan. Maar ik wil hem wel terug. Toen zei je, ja tuurlijk, alsjeblieft, dankjewel. Dat zei ik niet. Jawel, man. Het is zo'n fijne trui. Het is echt nog erger. Ik dacht dat vrouwen hier in irritant waren. Nee, maar Noortje, ik heb geen truien, Noortje. Ik zat broer, gisteren nog te kijken. Ik denk, waar is die groene trui van mij? Hoezo heeft hij geen truien? Dat is toch ook raar? Heel raar. Ik heb echt alles weggegooid. Maar waarom? Dus je oud is, bro. Moet ik trui van 10 jaar geleden nog steeds dus gaan alle dragen. Truien zijn weg, nu wil je mijn trui. Dit is mijn trui. Dit is mijn, ik heb het je geleend. Heb je het geleend? Ik heb het je geleend. Of heb je het gegeven? Nooit gegeven. Je zei gegeven. Tegen mij, alsjeblieft, deze voor alsjeblieft, jou. Alsjeblieft, breng hem terug. Nee, dat heb ik nooit gezegd. Zullen we lekker beginnen? We zullen lekker beginnen. Mijn dochter speelt een My Little Pony spel op de Nintendo. En elke avond nadat ze naar bed is, speel ik het spel en doe ik allemaal domme taakjes, zodat ze meer muntjes heeft om uit te geven de volgende dag. Ah, wat lief. Dat is wel iets wat je doet voor je kind. Nee, je zit sowieso in de uitkering als je zoveel tijd hebt. Dat is wel echt waar. My Little Pony. Nee, ja, dit is stom. Ken je vroeger nog die Tamagotchi? Tuurlijk. Nooit gehad? Nee, ik wel. Nee. Ik wel. Was het Tamagotchi. Rot op, Tamagotchi was niet te duur. Was dat niet duur? Nee man, Tamagotchi was echt niet duur. Broer, ik had het. Dan was het niet duur. Maar waarom heb ik het nooit gehad dan? Weet ik niet. Ik weet niet. Weet je nog vroeger? Oh, ik zag laatst. Zag ik. Weet je nog die Intertoys boek? En dan ging je dingen omcirkelen. Die Intertoys boek. Die Intertoys boek. Die Intertoys boek. Weet je nog dat Intertoys boek? Ja, ja. Die zeg maar dingen ging omcirkelen. Die je nooit kreeg. Bro, omcirkelen heb ik dus nooit gedaan, bro. Nee? Ik keek gewoon alleen en ik was alleen van... Ja, als ik dit had... Ik kreeg ergens soort van nog de hoop van mijn ouders van... Ja, yeah, ja, yeah, kijk maar. Ja, kijk no maar. Man, bij mij niet. Dan ging ik zo dingen en dan wil ik wil deze. En dan oh, binnenkort Sinterklaas en dan wil ik deze en dan wil ik deze. En eindstand... En het boek rook altijd zo lekker ook. Ja. En je weet als die XL-boek kwam, zeg maar, weet je, hé, hey, shit is aan. En dan ging daar helemaal naar achteren, want daar was PlayStation en die lijpe shit. Yes. Oh, maar ook die Playmobil-dingen en die Kinect-dingen en die Lego-dingen. Dat keek ik ernaar en dacht van, oh mijn god. Ik heb wel gehad, één oh keer op school, was op de basisschool, toen mocht je iets kiezen uit dat boek dan, tot 10 euro. Maar wat bleek dus, je ouders die betaalden school 10 euro, zodat je kind iets kan kiezen uit het Toys boek. Ah. En dan kreeg je voor Sinterklaas kreeg je het cadeau. En wij, oh, dankjewel Sinterklaasje. Maar het was gewoon je vader. Nou, echt? Ja, man. Nee, 10 nee. euro, man. En toen kreeg ik die 10 euro Pokémon deck. Die had ik uit. Nee, maar wij deden gewoon, hoe noem je dat? Dan trek je elkaars naam. Oh, loodjes. Loodjes. En dan? Ik dacht dat het echt een speciale en naam dan? Nou, bijvoorbeeld iedereen in de ja, surprises. Iedereen in de klas, dan had je bijvoorbeeld een budget zelf. Wat was je budget? Euro. Nou, stel je voor, je hebt een hele kom met namen, toch? Ja, ja. Ik trek jouw naam, jij trekt bijvoorbeeld toevallig mijn naam. Maar niemand mag weten wie heeft getrokken. Ja. Heel gek. Ja. Op de basisschool. In ieder geval, jouw naam stond er, maar ook een lijstje met wat je zou willen. Oh, serieus? Ja, maar het moest dan wel binnen het budget passen. €5 bijvoorbeeld. En dan moest je er helemaal, maar ook speciaal in pakken. Je weet toch echt een hele happening van maken. Ik was altijd van een schoenendoos en dan gewoon papier eroverheen plakken. Band hier, kom tot je punt!
Nee, maar je had mensen die hadden gewoon echt een Titanic gebouwd. En toen, wat gebeurde er toen? Nou, dat is dus wat wij deden. Jesus Christ. Welkom bij een nieuwe aflevering van Frasie en zijn lange verhalen. Maar er gebeurt nooit iets in jouw verhaal. Jawel, ik leg gewoon uit hoe wij het deden vroeger. Weet je wat mij nou leuk lijkt? Ja. Als deze podcast verlengd wordt, hè, je weet het niet. En we gaan meteen door. Ja. Geen idee, is allemaal speculatie. Ja. Maar dan lijkt het mij dus leuk als wij voor elkaar, als wij met z'n drieën loodjes trekken. Oh, dat is met een gedicht ook, hè? Met een gedicht? Ja. Daar moest een gedicht bij. Maar jij toch, niet gek doen met die budget. Want jij, je hebt verwachtingen. Noortje? We kunnen gewoon een klein budgetje doen. Gewoon iets leuks. Wat is klein voor jou? Tussen de 15 en de 25 euro. Dat is even normaal, man. Nee, okay. En dan de rest 15 van het jaar? 15 en 20 euro. Oké. Okay. 15 dat vind en 25, sowieso. Dat vind ik wel weinig, te weinig. Laat een banko. Hey, inflatie deze dagen, 100 euro. Nee, ik doe even normaal, man. 100 euro, man. Dat is Noortje, man. 50 euro. 50 euro. 50 euro vind ik ook wel prima. En dan moet je een maar lijstje we zijn maken. Wel met z'n drieën, zeg maar. Wie trekt wie? Nou, we kunnen allemaal elkaar trekken. Kan gewoon. Ik trek jou, jij trekt haar, zij trekt mij. Oh, dat kan. Dat kan moet toch even aan Kai vragen wel. Wat? Doet Kai mee? Want anders trekken we gewoon met z'n allen Kai. Ik denk dat we gewoon Kai met z'n allen moeten trekken dan. Ja, goeie. Nee, dus dat. Oké. Okay. Oh, dan moet ik echt even een middagje gewoon even de stad in gaan en gewoon zoeken. Echt gaan je zoeken. Je woont in een shoppingmall, toch? Nee, hij woont in een gat in de grond in de woestijn in Dubai. Maar ik heb wel een kameel die mij naar de shoppingmall kan brengen. Die is dood nu. Shit, ik ben vergeten water te geven. Ja, daarom. Ah, shit. Dode kameel. Ja. Maar oké. Okay. Maar leuk toch, Sinterklaas? Ja, leuk. Ja. Maar ik weet niet of dat... Mag van Omroep Zwart? Ja. Nee, zonder Pieten doen we. Nee, dat is niet leuk. Hij hoeft gewoon domme blijven. Nee, oké. Okay. Maar hoeft niet per se voor Sinterklaas. Het kan gewoon voor alles zijn, toch? Pasen, dit, dat. Toch? Nee. Oh, oké, okay, nee, ik kan gewoon met Sinterklaas, broer. Fuck die Pieten, broer. Fuck ze. Fuck ze. Je hebt fuck die witte, die zwarte, die paarden, ze allemaal. Oké, okay, staat. Als we doorgaan, gaan we trekken. Zo. Leuk. Waar ging het ook alweer over? Oh ja, Tamagotchi en zo. Daar kwam ik wel. Ja, Tamagotchi was leuk, man. Weet je wat ik trouwens ook laatst zag, wat ik heel vet vind om een keer te doen? Ik wil een keer naar een rommelmarkt gaan en gewoon dingetjes kopen. Oh. Ik zie allemaal van die TikTok-films van mensen die zeg maar shit kopen en dan weer verkopen. En dan, soms komen ze echt zo van die gekke dingen tegen. Ja, zo'n lijpe Looney Tune ding of een Game Boy. Of... Maar om het door te verkopen, dus om geld te verdienen of gewoon leuke dingetjes maar te... Hoe vet zou het zijn? Ik zou gewoon leuke dingetjes willen. Stel je voor als de NPO ons geld geeft om naast de podcast ook content te maken voor in de podcast. Dat we dan bijvoorbeeld met z'n drieën naar een rommelmarkt gaan. Zo. Dan kan je het en hebben in de podcast over die rommelmarkt en je hebt ook nog content van de rommelmarkt. Want wat heeft wie gekocht? Gaan we in de podcast laten zien wat we hebben gekocht? Ja. Dat is leuke shit. Ja, ja. Toch, ja, Noortje? Ja, extra content voor in de podcast. Dat is de podcast ook gewoon langer? Bro. Oh mijn god. Dat is leuke shit, bro. Wat heb jij gehad? Oké, wat de 20 euro, wat heb je gehad op de rommelmarkt? Tering, leuk. Ja, ik heb een Super Nintendo gehaald. Kijk, gekke shit, bro. Met dat pistooltje. Maar dan wel als quest wie voor het minste geld het meest dus duurste ding heeft, toch? Juist. Ja. Wat eet jij? Wat ben je aan het doen? Shepherd's pie. Dat is echt niet professioneel wat je niet doet, professioneel. Hè? Het is al weg. Ja, dat snap ik. Je hapt het zo hard een hele taart naar binnen. Dat snap ik wel. Shepherd's pie. Wat is een shepherd's pie eigenlijk? Ja, zo'n Brits vleesige, kazige aardappel met toperwten. Zeg ik dat goed? Ja, in lagen. Is dat zo Schots? Is dat iets Schots of iets? Is een shepherd's. Is wel lekker hoor, shepherd's Schots, pie. Schots, ja. Je hebt in Dubai heb je ook halal shepherd's pie. Conclusie, Noortje kan een hele shepherd's pie in één hap eten. Ja. Noortje heeft een grote bek. Conclusie, we gaan met z'n allen naar de rommelmarkt. Conclusie, Noortje kan een hele shepherd's pie opeten op de rommelmarkt. Ik werk als dierenarts en soms komen er mensen in mijn praktijk die een kerngezond dier willen laten inslapen. Oh mijn god, is dit echt? Ik adviseer dan dat dit het beste in een aparte ruimte kan gebeuren zonder hen erbij. De dieren worden dan opgehaald door een asiel om een nieuw thuis te krijgen en ik stuur een dikke rekening voor euthanasie naar de eigenaar. Ja, en gelijk heb ik. Doen mensen dit? Dat kan echt niet. Lijp. Waarom zou je zoiets doen? Ja, omdat mensen ervan af willen. Ja, maar dat breng je toch naar een asiel. Wel. Liever naar een asiel dan doodmaken. Ja, of een adoptie of iets, man. Heftig hoor, hé. Het mag officieel niet in Nederland trouwens. Je mag geen gezonde dieren laten inslapen. Nee? Nee. Ja, tuurlijk niet. Maar Nederland is ook echt een pro-dierenland, toch? Als wij houden we hebben er een hele partij voor, ja. Ja, daarom. Bro, ja, als jij je gans aanrijdt, jongen, dan ren weg. Maar bro, ganzen, naar bro. Dubai. Ganzen hebben geen respect, hè? Verhuis naar Dubai, neef. Ik zweer het.
Ja, ik hoor je. Heb je gans aangereden? Is dat waarom? Nee, ik heb wel een keer een baby konijntje aangereden. Dat was echt heb zielig, jij een man. Baby aangereden? Een konijn. Bro! Een baby, ja? Daarom nee. is hij naar Dubai verhuisd. Heb jij een kind vermoord? Nee, ik heb een baby konijn. Nessum heeft een newborn baby aangereden. Wat doet een newborn konijn baby op de snelweg? Wat doet een newborn baby op de snelweg? Wat doet een newborn konijn op de snelweg? Ik weet niet of het een newborn was, maar het was op de snelweg. En ik was aan het rijden en het was donker en ik reed 120, 130. Ja? Ik rijd. Opeens, ik zie gewoon voor mij zo'n konijntje. Zo kijken. En hoor jij monster. Dood. Jij monster. Ik voelde me kut voor de rest van de rit. Oh, alleen de rit. Nu niet meer. Je bent een monster. Ja, broer. Het is gebeurd, bro. Ik heb wel een keer een gans aangereden. Volgens mij was het een gans, bro. Hij was groot. Mijn auto ging ook zo. Hetzelfde verhaal eigenlijk, op de snelweg. Ik ben één keer uit gaan wijken, maar dat moet ik ook niet doen. Moet je niet doen, maar rijden motherfuckers gewoon aan. Ja, maar het was een soort van tering grote wezel of iets. Heel groot. Ja, ja. Fucking hond, kai. Ik weet niet wat het was. Groot, bro. En zijn nou een hond of kai? Groot. Nou, de lel van kai. Maar ik was in mijn vibe. Ik was Turkse muziek aan het luisteren. Ik was helemaal hard. Ja, bro. En opeens, ik zie hem even woesh. Bijna dieren, man. Nee, je moet nooit uitwijken voor dieren, man. Als je zo hard aan het rijden bent, in ieder geval. Wisten jullie dat roadkill, dus dit soort aangereden, overleden dieren, heel vaak op je bord belanden in restaurants? Rot op! Godverdamme. Ja, als organen niet zijn beschadigd en het buiten niet te warm is, dan is het vlees gewoon nog goed om te eten. Ja? Kort, maar krachtig. Poep. Maar doen ze dat echt gewoon zo'n fazant en zo? Hier in Nederland. Maar mensen die een fazant aanrijden... Een kwart van de roadkill komt op je bord terecht. Ja, maar wat voor dier, Noortje? Wat ga je me zeggen nu? Een egel? Edelherten, wilde zwijnen, damherten, reeën. Duif. En daarom moet je halal eten. Ik hoor je. Is een hert niet halal? Als het halal wordt geslacht wel. Het moet halal geslacht worden. Hij kan niet halal doodgereden worden. Als je bismillah zegt. Als je bismillah zegt en hem dan aanrijdt. Dan misschien wel. Nee. Je moet een dier op een bepaalde manier vermoorden. Ik heb een keer een schaap geslacht. Ja, klopt. Ik heb het filmpje ook gezien. Het was gefilmd, toch? Ja. Ik heb een foto ervan op Facebook gepost. Met die kop zo. Ja, maar je had mij het filmpje toen laten zien op je PC. Oh ja. Zo, ik heb dat filmpje niet meer. Dat is wel jammer. Dat had ik nog wel willen zien. Ja, dat was wel heftig. Ik moet wel zeggen, het is wel een apart gevoel. Wanneer je zeg maar... Het geeft je geen goed gevoel. Nee, maar het was gewoon een heel apart gevoel dat je iets dood hebt gemaakt. Ja, man. En ik kan er niet mijn vinger op leggen. Ja. Maar ook niet heel heftig, toch? Ik bedoel, ik heb een keer een koe geslacht en een keer een varken geslacht. En toen dacht ik heb van jij tevoren... een koe geslacht? Ja, zeg maar zo'n pin door zijn hoofd geschoten. Oh, die is heftig. Nee, dat is gewoon wat er in het slachthuis gebeurt. Ik weet, maar dat is heftig. Dat ziet er ook heftig uit, hoor. Waarom zou je dat zomaar doen? Was dat op een van je Illuminati-feestjes? Dat was een kinderfeestje vroeger van mij. Ja. Zo. Nee, dat was voor een reportage voor BNN een keer. Oh, als voor tv is, dan is goed. Weet je nog, zeg maar, toen ik bij jou bleef slapen en toen in de ochtend gingen ontbijten? Nee. En toen gingen we ontbijten, toch? En we hadden toch altijd uitzicht dan op die schapen. Op die boerderij. En was er zo'n hond aan het rondhuppelen. Ja. En in één keer sprong hij in het kippenhok. En kwam hij naar buiten met een kip in zijn bek. Zo, kapot blijven om met een dode kip in zijn bek. Dat was zo mooi, om te zien. Dat, mooi om te zien. Zeg maar, hij springt erin, je ziet overal veren naar buiten. Ja, dat was mooi. Ik vind het wel grappig, alle vrienden die bij mij een keer bleven slapen, zeg maar, op de boerderij, zeg maar, die hebben altijd wel iets meegemaakt. Of met mijn vader, of met de boerderij. Ja, of, die zien zeg maar dingen die ze nooit hebben gezien. Ja, ja. Het was wel vet, want je had een fucking groot huis. Ja, man. Dus ik weet nog toen Lazy voor het eerst kwam. Lazy, zeg maar, een vriend van ons. Shout-out naar Lazy. Hij kwam langs en jij was er ook, toch? En we gingen eten. En mijn vader zat aan kop van tafel, jullie zaten ernaast en ik zat er ook naast. Ja. En toen zei mijn vader iets in het Arabisch en toen zei Lazy opeens, zo, doe eens niet zo agressief. Maar hij zei waarschijnlijk van, yo, net zo, begin met de melk. Zo, doe eens niet zo agressief. Doe niet zo agressief. Zo, doe eens normaal. Ah, jongen, we hebben gelachen, jongen. Ja, geweldig. Ja, Lazy was een droge guy. Ja, hij was droog. Ja, jullie moesten erbij zijn, mensen. Hij had een blinde kat, hè. Nu we het toch over dieren hebben. Bro, ik ging zo'n stuk. Vertel het verhaal. Hij ging een keer op vakantie. En ik kwam... hij zegt van, joh, kan je mijn kat eten geven? Zei, maar hij had niet verteld, zijn kat is blind. Ik weet niks. Ik kom in zijn osso. En ik zie die kat, zeg maar... Hij ligt
op de bank. En ik kom binnenlopen, die kat, zeg maar, je weet toch, hij reageert wel. Was maar... hij blind of doof? Blind. Blind ook gewoon. Of allebei, bro. Blind was... en doof, bro. Oh, dat, ja, zoiets. Want volgens mij kon hij je ook niet horen aankomen of zo. Nee, bro. Maar ik heb geen... Er gebeurde niks. Ik ging gewoon naar binnen, maar ik was bang. Ja. En toen heb ik die kat eten gegeven. Dat was een frasieverhaal. Hij wilde ook dat je het vertelde. Hij vertelde ook van, vertel het vooral, vertel het vooral. Er was niks gebeurd. Ik moest gewoon de blinde kat eten geven. Ja, maar ik ga daar goed op. Ja, vond je het een leuk verhaal? Ja, dat is een leuk verhaal. Nou, ik ben blij dat ik jou toch blij heb gemaakt. Nessim heeft een blind, dove, stom dove, blinde kat eten gegeven. Ja, maar ja, giving back to the community. Ja. Mooie conclusie. Mijn vrouw is een paar maanden geleden onverwachts en veel te jong overleden. Rest in peace. Ik heb een elektrisch matje gekocht en die aan haar kant van het bed gelegd, zodat het 's nachts nog voelt alsof ze naast me ligt. Ah, fire, man. Fire. Was dat het? Dat was het. Jezus, heftig. Noortje, wat deprimerend. Wat zwaar. Maar ik heb wel even een ding hierover. Want kijk, Noortje, hoe lang zou jij wachten met daten als Kai doodgaat? Wat? Ja, dat is gewoon een normale vraag. Ja. Kai gaat dood. Hoe lang wacht jij voordat jij met andere mannen gaat chillen? Let op. Kai valt nu neer dood. Go. Dood neer, tijd. Bedoel je? Ja. Hij valt nu neer dood. Tijd begint. Gelijk. Pap. 1 seconde. 2 seconden. 3 seconden. Hoe lang rouw jij? Hoe lang wacht je? Nou, dat weet ik niet. Ik denk dat je hele leven daarvoor in te gaan bent. Nee, maar ik bedoel, wanneer? Mijn vraag was, wanneer ga je weer daten? Snap je? Wanneer ga je weer die... Wanneer laat je kont zien weer? Nou, ik denk echt de eerste 2 jaar niet. Wauw. Je houdt echt van hem. Okay, dat is mooi. Respect. 2 jaar is... Hey. Dat is mooi. Ja, je moet sowieso gewoon doorgaan met je leven op de duur. Of ja, tuurlijk. Of je gaat vergeten en rouwen en zo. Dat, ja, je weet toch? Je moet ook doorgaan met je leven, maar... Weet je wat ik wel denk? Ik denk wel, kijk, stel je voor als man zijn. Ja, je vrouw komt te overlijden. En je gaat na een jaar of 2 jaar of 3 jaar, weet ik veel. Je gaat met een nieuwe vrouw. Ik denk dat die nieuwe vrouw ergens ook gaat aanvoelen dat je nog steeds die oude liefde draagt. Ja, ja. Ik vraag me af, heeft het effect op je nieuwe relatie? Gaat ze op de duur jaloers worden? Gaat ze op de duur... Ja, ze is dood. We snappen het. Snap je wat ik bedoel? Weet ik niet. Ja, dat ligt per persoon. Dat verschilt per persoon, toch? Dat is waarom je ook best vaak, zeker bij mensen die wat ouder zijn, ziet dat weduwen en weduwnaren elkaar wel op de een of andere manier vinden. Dus mensen die hetzelfde meegemaakt hebben. Die allebei begrijpen met, okay, wat dat voor impact heeft. Gaan ze elkaar huilen neuken. Bijvoorbeeld. En je wilt gewoon niet alleen sterven, toch? Dat lijkt me heel kut om, zeg maar, niemand te hebben op je oude dag. Als je kinderen hebt... Nee, maar even, ja, maar broer, je kinderen hebben familie, die gaan ook reizen, die gaan ook... Maar als je dood gaat, komen je kinderen ook wel even checken, hoor. Van, hé, ben je dood aan het gaan? Ja, ja. Maar ik bedoel meer van, als je wilt gewoon je partner, toch? Je wilt niet elke dag alleen opstaan en alleen naar bed en alleen tv kijken. Tuurlijk. Maar oké, dan even, dan, als we toch al in deze fucking deprimerende kutverhaal zitten. Ja. Wat zou jij liever willen? Dat jij eerder zou gaan of je vrouw? Op jullie oude dag. Mevrouw. Wauw. Ja, omdat ik denk... Harteloos. Nee, omdat ik denk dat ik... Oké, hoe ga je het doen? Omdat ik er... ik denk dat ik er beter mee om zou kunnen gaan. En ik zou haar niet alleen willen achterlaten. Dus ik denk van, ga jij maar eerst. Ik zie je later. Ik ga nog even chillen hier. Ik ga nog even chillen, ja. Ik ga nog dingen doen die jij niet wil zien. Maar snap je? Oké, en bij jou, Noortje? Wie moet eerst? Wat zou jij liever willen? Dat jij dan eerder gaat of Kai? Ik. Maar goed, we weten allemaal dat Kai waarschijnlijk eerder gaat. Want mannen overlijden gewoon altijd eerder dan vrouwen, statistisch gezien. Ja. Damn. Waarom? Dat jullie maar, te veel domme dingen waarom doen. Jij eerst? Kan je dat vertellen? Nou, dat is heel egoïstisch, maar dan hoef ik er niet zo verdrietig om te zijn. Ja, precies. Ja. Dat ik dat moet meemaken, dat hij doodgaat. Ja. Oh, dat lijkt me kut, joh. Ik heb wel hetzelfde als Nes, hoor. Ja? Ja, man. Ja, maar omdat ik ook denk, een vrouw die alleen achterblijft, bro, puin. Ja, ik heb geen man. Ga je alsnog dood? Ja, je weet toch. Van hartpijn. Beter ga jij eerst. Ik hou mijn man, ik hou me sterk en we gaan maar. Ik zie je later. Klaar. Ja. Strijden. Ja, is wel je zo. Je moet doen wat je moet doen. Is wel zo. Toch? Ja. Weet je wat ik vooral bijzonder vind? Is dat in ieder geval in Nederland, zeg maar, de dood iets heel verdrietigs is. Maar bijvoorbeeld in Mexico hebben ze wat je zegt. In het Spaans hebben ze de Dia de dos, de Dias, wat is het? Dia de Muertos, ja. De dag van de doden. Yeah. Dat is een hele feestelijke dag. Dia de la Muerte. Dia de los Muertos. Sí. Heftig.
Maar daar is het helemaal niet iets verdrietigs. En daar komen mensen ook niet om te huilen per se naar een begraafplaats. Maar gewoon... Je moet een keer naar een buitenlandse begrafenis gaan. Turks, Marokkaans, Albanees. Jamma! Maar, ik snap dat wel. Dat snap ik. Maar het zijn vooral de vrouwen, hoor. Ja, maar dat snap ik meer. Dat snap ik meer. Noortje, sorry. Maar jij zegt... Nee, in Nederland is het ook wel heel erg strak en clean. Ja, gewoon één plakje cake, niet meer pakken, lauwe koffie. Ja, maar jullie hebben geen hart. Het is koud. Wat vinden jullie van humoristische grafstenen? Dus waar mensen dan een grapje op hebben gezet? Bewijsdrang. Die willen te grappig zijn, zelfs na hun dood. Voor altijd ook gewoon. Zeg maar, Maar kijk, de eerste keer dat je het ziet is grappig, toch? Maar stel voor, het is je vader of zo. Ja. Hij heeft dat op zijn grafsteen. Tweede keer die gaat. Maar stel voor, je komt bij je vader en hij heeft op zijn steen gewoon gezet kanker op. Gewoon kom niet. Ja, maar voor de eerste keer dan is het een goede joke, maar bij toch? De 30ste keer als je dan komt, dan is het nog steeds grappig. Hij zegt gewoon, wat kom je doen? Kanker op. Maar, heb je voorbeelden? Nou, mijn oma wilde heel graag, die sliep altijd heel slecht. En die zei, ik wil graag op mijn grafsteen de tekst hebben. Nu lig ik in mijn laatste bed en eindelijk zonder slaaptablet. Leuk. Toen was ze helemaal overleden. Dus toen zei ik, zeg maar, toen we alles aan het regelen waren, met dat wilden ze op de steen, zei mijn moeder, geen denken aan. Dus dat is er nooit van gekomen. Hey, ik zeg je eerlijk, jouw moeder heeft dit wel op haar geweten. Nee, haar moeder heeft gelijk. Want, nee, broer, haar laatste wens, broer. Je moet het respecteren. Broer. Wie is haar moeder? Laat mij nu praten. Dan krijg je de trui nooit. Dus, fuck jou, het is mijn trui. Ik ga hem van je lichaam scheuren. Als die gescheurd, dan is hij alsnog van mij. Wow. In ieder geval, kijk, dat is de laatste wens van de oma. Ja, toch? Maar wie moet daar altijd naar gaan kijken? Dat zijn de naasten. Wanneer je eenmaal dood bent, bro, maakt het niet meer uit. Nee, dat weet maar ik wel. Maar de mensen die elke dag bloemen komen brengen, of niet elke dag, maar vaak... Ja. Die moeten daar dan altijd naar kijken. Die denken van ja, maar hier wil ik niet naar gaan kijken. Eigenlijk moet je ook wel een beetje rekening houden wanneer je doodgaat met natuurlijk je naasten. Want zij moeten jou opruimen. Maar hey, wij zijn islamitisch, dus dat is best makkelijk. Wij krijgen sowieso geen shit. Nee, wij krijgen gewoon een bordje. Doek eromheen en een bordje erop. Een bordje, up. Hier ligt Nessie. Naam, geboren, dood. Klaar. Simpel. Een groen bordje. Conclusie. Moslims zijn simpel. Moslims zijn simpel en daarom zijn ze boos. Ik hou van karaoke zingen, terwijl ik er helemaal niet goed in ben. Ja, toch? Maar in mijn vriendengroep zit een meisje die denkt... In mijn groep zit een... Rap het. Maar in mijn vriendengroep zit een meisje die denkt van zichzelf dat ze wel kan zingen. En altijd meerdere nummers wil doen en daarmee echt totaal de avond verpest omdat ze te hard probeert. Vieze slet. Zie je, rappen kan ik het wel. Ja, wel vervelend hoor, dat je iemand hebt die dan denkt van ik ben er helemaal geweldig. Ja, ze wil en meerdere nummers doen en ja, dan moet iedereen naar haar kijken. Ja, Patricia, we snappen het, kom nou. Doe gewoon één nummer, iedereen gaat stuk, het is leuk en stop daarna. Ja, maar ook, ik vind ook als je kan zingen, dan moet je daar sowieso niet gaan staan. Want dan doe je je best. Fucking Celine Dion en fucking Whitney Houston en shit fall uithalen. In. Ga weg, man. Fall in van Alicia Keys. In the night. Dat ook nog eens. Wat de denken ad-libs. Jullie dat de top 3 meest gezongen karaoke nummers ter wereld zijn? Britney Spears? Oh, nee. Oh, baby, niet. Baby. Nee. Ik denk... And I will always love you. Michael Jackson? Nee, geen Michael Jackson nummer. So Sick van Nio. We will. Dat is toch geen karaoke in de werkfilm? YMCA? It's Raining Men. Nee. It's Raining Men. Hallelujah. It's zijn we dichtbij? Op één staat Like a Prayer van Madonna. Tuurlijk. Oh, wow. Climb in the mystery. Everyone must stand. Op twee staat Bye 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 van NSYNC. Wow. Bye Bye Bye. Ja, ik hoor ze. En op drie... Wannabe van de Spice Girls. So, tell me what you want, what you really want. I tell you what you want, what you really, really want. I wanna. Really. Deed je nou de has? Ja, dat Noortje, deed je nou de has? Ja. Ik mag jou. Wow. I wanna. I wanna really. Zik. Hey, en in Nederland de top 3? André Haas is met... Hij geloofde mij. Of nee, die andere. Nee, bloed, zweet, tranen.
Nee. Frans Bauer? Nee. Heb je even voor mij? Nee. Oeh. Kleine Jongen? Nee. Bananenliedje? Maar ja, ik heb geen bananen. Nee. Kessiekero? Nee. Oeh. Pardon, doe normaal? Oh, Jesus. Nee. Zal ik er eentje neurien? Ja, doe eens. Ik ken de meeste en Bacardi Lemon. Ja, heel goed. Oh ja. Oh, meeste dromen zijn bedrog van Marco Borsato? Nee, want die is gecanceld. Zo. Oh, dus dan doen ze dat gewoon niet meer? Marco B is het trouwens nu. Hè? Oh, Guus Meeuwis staat er wel in. Het oh ja, is het is een nacht, tuurlijk. Het is een nacht. Engelbewaarder, Sweet Caroline. Oh ja. En Dancing Queen van ABBA. Dat zijn de Nederlandse meest populaire. Wow. ABBA, Jezus Christus. Ja, gangsters hoor, die van ABBA. Goed, conclusie. Mensen die karaoke zingen zijn kut. Ja, kut, kut, kut. Oké. Het is weer tijd voor het einde van deze aflevering. Gaat goed? Zo. Ik wil even mensen bedanken. Oké, mensen. Dank jullie wel voor het kijken. Het was me weer een waar genoegen. Jullie weten natuurlijk dat jullie deze shit kunnen kijken op Spotify, op YouTube, maar ook op NPO-app, toch? De NPO-app, de NPO-luister-app, alle platforms. Eigenlijk overal waar je audio consumeert kun je het vinden. Ja. Wat fijn. Oh, en je kan ook tegenwoordig toch comments plaatsen op Spotify. Ja. Doe het op Spotify, vind ik ook leuk. Ga ik Spotify comments luisteren en lezen. Ik heb geen Spotify Premium. Huh? Je hebt niks? Ik heb niks. Wauw. Ik heb ook geen YouTube. Oh. Ik heb alles met reclame. Ik haat mijn leven. Damn. Het is echt niet leuk. Damn. Dank jullie wel. Doei.